Ja, dan gaan we de kant ervoor maar even een keer. Heeft thuis ook nog even op Jan, de kant ervoor? Ja, best. Nou, ja, die. Welke week in hart en lief. Ik hou van een plakje rood. Al is het toch maar 8000 woorden. Het is een plakje dat niet wie als vol. Dat plakje zul ik nooit vergeten. Want een ander haak ook gaan. Plakje grond dat leeft niet ooit. Daar weet ik of ben gedaan. Alles zonder onderhouden. Kwadraat. Strikken, vaaien, al die fratsen. Dat vinden beelden misselijk. Echt waar. We zeiden dingen zoals ze binnen. In winter geen doekjes op. Een rangenstandje mij niet schelen. Wij kunnen bij muur niet goed. Het weer dat heb ik niet gegeven. De krijg ik de eerste maand. Een kans in absoluut vaak nooit. Die jingle net in jouw de mooie beste maar weer een week in mijn ideeën. Dan zet ik weer wat in te school. Die grond dat is bevochten. Die machtsbreuk waren. De kop ervoor. Ja, wie machtsbreuk waren. De kop ervoor. De kop ervoor. De kop ervoor. De kop ervoor. En daarom. Zo. Doe ik even zo. Zo wordt afgelaan. Dit waar komt Nou, dat is niet door. Nee. Dat is wel even jullie. 2 minuten. ik weet vast en ik ga doen. 2 minuten. Maar dan moet je niet kwaad aan mijn hand Ja, maar ja, vroeger ga ik een keer in, maar dan moet je er wezen. Ja, dat komt het daar nou wel. Kom er direct bij weten dan. Ik is alleen in de kant. Wie moet doen? Kijk hier naar kinderlied. Ja, maar deze vind ik dan dat weet ik niet. Doe er heel goed aan. We kennen wel even zeggen over de kant. Ja. Hij zal lopen wat in, dat is niet heel droog. Ja, Nou, dat is een verlof. Nee, ja, kijk, ik niet vandaag. Nee, ja, dat is ja, dat is we waren niet meer het tweede uur al. Nee, maar mocht niet erbij. Monsieur, ik heb